is voor ons een hele eer om vandaag de minister van Buitenlandse Zaken van Suriname, Albert Ramdien, te verwelkomen op Aruba. Naast de minister van Buitenlandse Zaken is hij binnenkort op 26 mei ook de secretaris-generaal van de OAS. Dat is ook een heel belangrijke functie. De voorganger hebben wij ook gekend, was ooit hier spreker en de gastspreker voor onze Green Conference. Dus daar zit ook een stuk continuïteit in. Onze voorgangers hebben gedurende een handelsmissie naar Suriname een paar maanden geleden. En we hadden ook in oktober het bezoek van de president op Aruba. En een MOU is getekend en we hebben vandaag afgesproken hoe wij daar verder inhoud zullen geven aan de MOU. Dus veel handelsmogelijkheden met Suriname. Dus vooral met de ontwikkelingen nu in de wereld zien we dat vanuit Aruba de importeurs kijken naar alternatieve bevoorrading voor consumptiegoederen op Aruba. De missie die vorig jaar is geweest in Suriname heeft ook gezien dat er vele kansen zijn in handelsrelatie met Suriname. Dus dit bezoek komt op een goede moment. Dat wij ook kijken naar wat de alternatieven zijn in de regio. Het is wel een uitdaging nog steeds voor goede zeeverkeer tussen Aruba en Suriname. En dus containerbevoorrading en containertransport vanuit Suriname naar Aruba moet nog aangewerkt worden. Opdat wij inderdaad gebruik kunnen maken van wat Suriname veel te bieden heeft en daar we ook in geïnteresseerd zijn. Dus het is heel bijzonder dat u hier bent. We hebben ook wat gedeeld over onze gemeenschappelijke achtergrond. Dus dat helpt altijd ook in de diplomatieke relatie. Dus minister, voor ons een eer om u hier te hebben. De relatie tussen Aruba en Suriname gaat heel lang terug. We delen de jaren dat wij samen in het koninkrijk waren, maar we delen ook het feit dat we gemeenschappen hebben die zowel in Suriname zijn geboren, die op Aruba wonen, maar ook mensen die op Aruba zijn geboren, die in Suriname wonen. Dus de banden zijn intens, de banden zijn historisch, dus daar moeten we verder aan werken. Hartelijk dank. Bon veni op Aruba. Thank you. Dank je.